Is mooi, hè? Ja, dat is muziek. Dit zijn dan de toetsen. Dit is bijvoorbeeld de C. C. Dit is de D. Hoor je? Is net anders. D. Ja, en dan kan je dus muziek maken. Bijvoorbeeld Bach. Of Beethoven. Mozart. Of Rachmaninoff. Ook jazz, hè? Je peux pas le dire, faut dire que c'est évident pour moi. Je peux pas le dire, faut dire que c'est évident pour moi. Je peux pas le dire, faut dire que c'est évident pour moi. Je peux pas le dire, faut dire que c'est évident pour moi. Maar ook de blues, hè? I got the blues. Popmuziek, hè? Au, baby, baby. Maar, dames en heren, al die muziek, hè, die ik hier nou net speelde, hè, dat is allemaal muziek, die kennen we goed, hè? Dat is muziek, die horen we al ons hele leven, daar zijn we vertrouwd mee. Dat is allemaal westerse muziek. Maar, dames en heren, de wereld is echt wel heel wat groter dan alleen maar het Westen, hoor. Er zijn ook allerlei andere plekken in de wereld waar ook muziek wordt gemaakt. Bijvoorbeeld in Azië, dat doen ze van... Han ching ching en ko, ka, ko ni ching en ching en ko, ki ni san ki ko. En in Afrika... Amakama wala wakaye. Of in India. Of Eskimo muziek. Dan slaan de mannetjes zo met een stok op het ijs. Tok, tok, tok. En dan doen de vrouwtjes. Ah-hi, ah-hi, ah-hi. Hartstikke leuk. En al die niet-westerse muziek, dat noemen we... wereldmuziek. En die kennen we niet zo goed. Daar zijn we niet zo vertrouwd mee. Dat voelt een beetje ongemakkelijk. Maar, dames en heren, ik verzeker u... dat als je die wereldmuziek een kans geeft... en je luistert er goed geconcentreerd en geduldig naar... zal je merken dat het heel vaak ongelooflijk kut klinkt. Primitieve, onsamenhangende tyfusherrie. Ja... Dan heb je toch van die mensen en die denken dan... dat als ze maar lang genoeg naar die bagger luisteren... dat ze dan iets goeds doen voor de wereld. Weet je wel? En dan gaan ze zo... Oh, oh ja, nou, dat klinkt heel puur.
En dan heb je van die vatsige wijven van middelbare leeftijd, helemaal omhangen met Afrikaanse sjaals en doeken. En die staan dan bij zo'n een of ander Weg met Racisme festival, bij zo'n hele middelmatige drumband, helemaal uit het dak te gaan, hè? Ja! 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 Lekker met die dikke reet dat schuldgevoel wegdansen. Ja! Ja! Dat soort wijven, die zouden ze met een kut om een kanon moeten trekken. Ja. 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 En dan denken jullie van, ja, bij wijze van spreken. Nee.